de vragen, niet kunnen aan een stuk. Ja, niet juist die klagen, maar niet met van een woordje. En heel wel van de gang, wie een echte Sjeng. Die slint de koffie uit en zoekt de duivel op die veld. Heel wel van de gang, wie een echte Sjeng. Dat zoeken en dat chansen, je niet altijd wie dat wil. Kom op man, doe even normaal. Ik ken dat voor mijn schaal niet. Ja, dan moet ik zeker geloven. Ik zeg zeker dat ik in de achterlijke ben of zo. Echt man, ik zweer het je. Ik heb die nog nooit in mijn leven gezien. Maar deze keer zat ik geloven melken. Maar dan kost ik wel de ganse avond voor niks zoeken. Heb ze me gehuurd? Gewoon meteen stil, ik ben zo terug. En dat wie? Ik heb ik de poddel. Ja, wie gewoon de gang, wie een echte Sjeng. Wie goeie de